Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik heb nog geen optreden gehad. Ik kreeg nu ik heb 2 singles uitgebracht in Duitsland. De eerste is Lass ons beide nog maar träumen. En de tweede is Wann bist du bei mir? En die hebben we eigenlijk bewust uitgebracht van dat de radiozenders het al konden draaien van dit is Henk van Daam, zo heet ik in Duitsland. En over een tijdje komt hier het album van uit. Dus luister maar vast, een beetje een voorkomen van het album. En ik heb nog geen promotie daarvan gedaan. En kijk, het zonnetje komt lekker door nu, hè. Ik heb nog verder geen promotie dingen gedaan. Een paar telefonische dingen. Maar verder geen promotie zoals ik in Nederland altijd doe. Met een single of een album. Maar dat gaat met het album wel gebeuren zometeen. Dus dan ben ik wel echt wekenlang in Duitsland voor promotie. Ja, heel spannend. Ik spreek de taal natuurlijk nog niet zo heel goed. Dus ik zit niet op school in Nederland. En om de taal zo snel mogelijk onder de knie te krijgen. Vooral in interviews. Allemaal heel nieuw, heel mooi. Maar ik vind het ook wel heel mooi om te doen. Want ik vind het wel heel bijzonder om een platencontract in Duitsland te krijgen. En ja, mijn grootste wens was eigenlijk... Of grootste wens... best wel een grote eer vond ik het eigenlijk om met iemand als Alfons Wijndorf te werken. Dat is de producer van Hans Hinterseer en Semino Rossi. En ik was altijd wel fan van Semino Rossi. Ben ik nog steeds. En ja, nu maakt hem producer mijn liedjes. Ja, dat is gewoon heel, heel bijzonder. En hebben je fans al wat van de Duitsstalige nummers gehoord? Ja, ik heb eigenlijk alleen maar positieve reacties. Mensen vonden het allemaal heel mooi. Hele mooie liedjes. En allemaal heel positief. Dus dat is wel heel erg leuk.